Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. CIBC First Caribbean Bank en Maduro Curiels Bank hebben een akkoord ondertekend voor de financiering van 375 miljoen gulden aan Aqualectra. De banken zijn blij dat ze op die manier ondersteuning hebben kunnen geven aan een stabiele levering van stroom en elektriciteit. Aqualectra zelf zal het geld gebruiken voor verbetering van het netwerk, ook voor verhuizingen die op stapel staan en voor een vergroting van de levering van elektriciteit. De directeur van Refineria di Curaçao, Roderick van Kwartel, en 2 leden van de directie zijn op non-actief gesteld. Ze zijn verplicht op vakantie gestuurd omdat er aanwijzingen zijn van een poging tot omkoping in het proces van het vinden van een nieuwe strategische partner voor de raffinaderij. De vakbonden, PWFC en APRI, hebben verbaasd en geschokt gereageerd op de situatie. Volgens hen moet alles erop gericht zijn dat in december de raffinaderij weer beter gaat draaien en daarom is het vinden van een strategische partner van het grootste belang. Marcelino Chonky de la Noy is de nieuwe directeur van Refineria di Curaçao. Hij neemt de functie waar van Roderick van Kwartel, die verplicht op vakantie is gestuurd. De la Noy was directeur van CPA tot 2011. Zowel de overheid, maar ook de vakbonden hebben vertrouwen dat de la Noy het proces van Refineria di Curaçao verder in banen kan leiden. Belangrijk is dat Refineria di Curaçao zo snel mogelijk een strategische partner vindt. De douane van Curaçao heeft gisteren een bootje onderzocht uit Venezuela. Het barkje vervoerde niet alleen groente en fruit, maar er werd ook drugs aangetroffen in het laadruimte. De douane deed het onderzoek naar aanleiding van een tip. Onderzocht wordt nog aan wie de drugs geleverd moest worden. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren een Bulgaarse man uitgezet. Hij zat vast op Curaçao, maar Duitsland had om zijn uitlevering gevraagd. Hij wordt in Duitsland gezocht voor het vervalsen van documenten, computerfraude en het vervalsen van betaalkaarten. De man heeft aan de uitlevering meegewerkt, waardoor het proces versneld heeft kunnen plaatsvinden. Op Curaçao was hij veroordeeld tot een gevangenisstraf van 21 maanden, met aftrek van de tijd die hij in verzekering had doorgebracht. De politie heeft gisteren bij een inval een deel van het gestolen vuurwerk aangetroffen dat op 17 oktober uit het Kruidhuis werd gestolen. Het ging daarbij om een grote hoeveelheid, maar ook vuurwerk dat normaal gebruikt wordt door professionals. Nu was er een inval bij een huis in de Arikaraweg. Daar werden in een kamer verschillende dozen aangetroffen en werd de man van 25 aangehouden. Het is chaos in de Britse regering. Premier May verdedigde deze week een Brexit-akkoord, maar inmiddels zijn al 5 leden van het Britse kabinet afgetreden. Ze kunnen zich niet vinden in de afspraken over Noord-Ierland in het akkoord over de Brexit met de Europese Unie. De belangrijkste is de Britse minister voor Brexit-taken, Dominic Raab. Hij vindt de afspraken een gevaar voor de integriteit van Groot-Brittannië. Ook de minister van Werkgelegenheid en Pensioenen, Esther McPhee, stapte op. Zij zegt dat het akkoord betekent dat Engeland 39 miljard Britse pond aan Europa geeft en er niets voor terugkrijgt. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.